Suus appt me zojuist. Zorg dat je camera aanstaat. Ik heb een verrassing voor je en ik kom er nu aan. Oké dan, ik ben benieuwd. Hallo? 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 Doe je ogen dicht en die blik. Nee! Wat heb je? Wacht. Ik moet eerst eventjes rustig wachten. Jij mag mij even filmen. Ja, maar dan kan je het zien. Ogen Nee, dicht. ik zie niks. Zit hij goed? Oké, geef mij de camera. Zit ik nog in beeld of wat ben ik nu aan het doen? Ja, je zit nog in beeld. Oké, en wat is nu de planning, Suus? Moet ik nog iets van camera's aanzetten of lichten of weet ik wat? Misschien kunnen we dat even doen. Ik verstop de spullen even, oké? Nou, succes. Dank je. Ja, zeg maar ja als ik mag, hè. Zo, 3 camera's geïnstalleerd. Suus, daar moet je het mee doen. Ik ben helemaal tevreden. Waar zit ik ergens? Ja, ik heb hier een stoel voor je neergezet. Oké. Dan kan je komen zitten. Ja. En ondertussen ga ik even alles klaarmaken. Ik heb de spullen zojuist verstopt, dus ik ga ze even pakken. Oh, dit wordt leuk. Geef me een hint. Dit is je hint. Ik ga even gauw alles uitladen. Dat is mijn bestek, hoe noem je dat? Zo'n schepvergiet, weet ik het. En die houten lepel. Ga ik geblinddoek koken? Ja, zoiets. We beginnen gewoon met... En wat is mijn rol hierin? Jij moet gewoon even wachten. Jij hebt dadelijk een hele belangrijke rol. Wat hoor ik? Oh nee. Ik ruik echte. Oh nee. Nee, dat gaat helemaal mis. Dat moet je niet eten. Oh, ik stop het ook gewoon in de... Wat is dat? Goed. Dat is lekker. Vind je lekker? Ik doe ze even gauw. En nou geur ik. Auw! Gaan we er ook even bij doen. Dat wordt echt heerlijk wat je dadelijk voor ons gaat maken. Ik weet niet wat jij allemaal aan het doen bent, maar ik heb net 4 uur gepoetst hier in mijn huis. En ik hoor van alles vallen. Komt goed, komt goed. Ik heb materialen bij me voor het poetsen. Bah, wat was dat? Dat voelde heel onnatuurlijk aan. Het is een beetje sticky of zo. Zo, het is al klaar het vullen. Ik moet even mijn handen afvegen, want ik heb ondertussen wat geknoeid. Wat heb je gevuld dan? Dat weet ik even niet zeker. Ik heb even een probleempje. Ik moet even weer alles gaan verstoppen. Want ik heb een camera achter mij nodig. En aangezien ik dat niet kan, doe ik hem even gauw verstoppen. Is ze weg? Nee, zo snel ben ik niet. Ja. Oh, wat heb jij allemaal gedaan? Ik heb de voorbereidingen getroffen. Jongens, het is makkelijker gezegd dan gedaan, hè? Jongens, ik heb me weer wat op de hals gehaald hier. Wat ben je aan het doen? En ik zit maar geduldig te wachten. Het lukt niet! Wat ben je aan het doen? Heb je hulp nodig? Ik heb hem zo ver als. Blijf staan waar je staat. Je moet nooit een politieopleiding gaan doen. Blijf staan waar je staat. Even hier kijken. Leuk! Lieve Peter. Ja. Jij krijgt je eerste voorwerp in je handen. En het is de bedoeling dat je een piñata gaat kapot. Met snoep hoop ik toch? Ja, zeker. En een paar achten.
Zit daar nog verder iets aan vast? Gewoon slaan. Nou, ik heb op films gezien dat je eerst 10 keer moet ronddraaien. Oh, mensen. Ik ben op de slipbox. Ja! Nog 2 rondjes de andere kant op. 1. Ja! 2. Oh mijn god. Ik voelde hem! De muur! Ik doe die een stukwerk uit de muur slaan. Nee! Wat moet daar maar staan? Ja! Oh, bah! Die is notje! Nee, dat is niet nat. Is die kapot? Nee, ben je gek? Hij kan nog een ronde mee. 1 momentje alsjeblieft. Ja, we zijn weer zover. Ronde 2. Je krijgt een nieuw voorwerp. Ja, hè? Ja. Ik word bang van dat ijzeren ding. Want nee, als je me hiermee raakt op de kop. Oh. Ja. Ja, geef me die houten pot. Oh. Zit ik in de buurt? Ja, je moet de zijwaarts slaan. Helemaal gek. Het is hier niet ja, warm. Iets kort erbij. Ja. Nee, zijwaarts. Ja, bijna. Ja. Dat was een pot! Ja, goed zo! Hij heeft de thermostaat gemaakt. Ja, is die kapot? Ik kan niet! Oh, hij is opnieuw op het starten. Oh! Oh, wat erg! Ja, hij is gescheurd in het scherm. Oh, en daar heb ik veel geld voor betaald. Oh, ik heb wel een piñata nu gezien. Nee, maar niet uit. Oké, dan gaan we weer. Oh, dat is een deuk in zijn gezicht. Ja? Dangerous! Wat? Godverdamme! Peter! Wat heb je gedaan? Kijk die trap alsjeblieft! Ik kan niet meer! Oh, wat erg! Hij is wel kapot! Ruik alsjeblieft! Ruik! Nee, gaat dat! Dat is niet de bedoeling van deze video! Oh, wat een troep. Nou ja. Bedankt hè, voor je cadeautje. Oh mijn. Dat was de piñata. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor je verrassing. Heel graag gedaan. Succes met editen. Vergeet vooral niet te abonneren, een duimpje omhoog te doen en een reactie achter te laten. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Oh, ik heb geen zin om te poetsen, ik ga.